undernaam. God is the Jesus truth. In that name of the Lord Jesus Christ. Yesterday, today, and forever, Jesus shall be the same. All but saved, but he will never limit. What I says, I said to boy, wat so lief het God die wereld gemaakt. Dat hy sy enigste seun gestuur het. Sodat niemand verlore mag gaan. Maar sodat elkeen die ewige lewe kan beleef. Amen. En vandaag is dit my en u se geleentheid om 'n keuse te maak. Elkeen van ons wat hier staan in ons lewe met bedwang te slaap. En ons moet dan weer slot van God om op ons plek te maak. En dan kan wij zeggen dat je moet ermee. Om te zeggen, Heer, dat komt niet. Leer hem toelaat, dat zijn liefde toelaat. Je gebeurt als zekere dingen. Goed dat nog nooit een toelicht was. Zal doen. Dus met die Heer voor mij en met die. En als ik voelt dat die Heer praat met die. Klaar! Jouw oren op! En wees dus aandachtig wat die Heer voor mij en u te zeggen. Wat aan die tijd van de Heer. En die Heer die mens geroep. Mens baal als jij. Ik zeg het van die Heer vandaag toe. Die Heer heeft ons mensheid bestierd. Om van de Heer voor jou. Om te zeggen die Heer heeft jou. Die Heer roep jou. God wil je omstandigheden veranderen. Daar waar het donker is, daar waar die Heer roep. Ik wil je vandaag gevoelig zeggen. Slaan af wat die voet van die Heer zegt. Want niemand kent die tijd en die uur. Wanneer hij gaat toeslaan. Als hij mee moet gebeuren, wanneer hij gaat staan. Dan zou hij hem vandaag gebeuren gekregen worden. Omdat die Heer naar die Hemel weer. Zo ik wil je vanmiddag zeggen, maar was. Amen. Kom. Want hij heeft niet zo lief gehad. Hij kan op die kruis van God gedaan. Vader te zeggen. Vader, vele van die aarde af. Maar nog dat zeggen. Vader, vergeef hulle. Want hulle weet niet wat hulle doen. En doen ons zekere dingen uit die leven. En ons roept drukkelijk en zekere dingen. En dus op die voet van die Heer zijn. Dat die vijand het komt door die mensen uit doen. En toen trek ik je op weg van God te genade. Maar die Heer is hier vanmorgen. En die Heer roept je. Jouw naam. En zeggen ik kan dat naam met je doen. Ons geliefde zoon. Dat is ons maar ik dacht. Wanneer die daar leeft. Dan is het dat jij een God. In God gaat Jezus vanmorgen. Wanneer zal die jongen zijn passeeren. Alleen dat de hout naar die woord van God. Dat gaat Jezus met ons jongen. God was goed jong. En ons in de jongen doen. Hier wat met die Heer recht gemaakt. En als iemand vanmorgen komt bloed. En komt met achterna. Van die Heer met die klant. Hier vermoeden. Kom naar die Heer toe. En ons wat van u. Dat die Heer is met adem. Dat die Heer is dat die op die pad. Maar ik zeg, gaat dat niet. Maak dat niet komt. Van ananas. Maar ik heb gestaan die mensen. Dit is waar. Het gaat niet om een kerk. Het gaat niet om een organisatie. Maar die wat mij aangeneem zijn, die komt aan mij. Die is mijn kinderen. En die wat gewassen aan zijn, die als een ziel en zijn dochter. Mag de Heer die met die nog verder zien. Amen. Hij zit op een positie. Ja. En hij haalt jou uit. Gaat het denken. Die wil nu zien, zit op een positie. Hij zit op jou.
aan 'n posisie, maar hy besef by homself, ek sal moet opstaan hier wat ek my nou gaan geplaas het, en ek sal moet huis toe gaan. As jy in 'n posisie is, en dat is my bemoediging vandag. As een en elkeen wat vanmiddag is sê, as jy jouself onder druk geplaas het, want die Here vir jou daar uit af vanmiddag. Hy posisie waarin jy sit, as jy die posisie waarin jy moet wees. Want God wil jou nie die posisie hê. Jy moet nie onder druk wees. Jy moet vrede hê in jou lewe. Want dat is wat die Here en die verlore siel se kop in geplant het. Jy sal moet opstaan, baba. Jy sal moet opstaan en huis toe gaan. Dat God jou kan losmaak. Sal ek jou uit die posisie waarin jy is, mense. En maak jouself los. Ek gaan die worship team vra om vir Pastor Tinker lof toe te sing. Hy gaan ons die woord van die Here bedien. Hallelujah. Praise the Lord.